Ja, ik had hier gevraagd wat ik een leeg tafeltje zou kunnen krijgen, maar kan ik ergens een klacht indienen? Ja. Nou, het is nog wel een beetje een rommeltje hier hoor. Wijnflessen, bierflessen, een spelletje met de kaartjes verkeerd, bier. Ja, want gistermiddag heb je namelijk de generale repetitie gehad. En toen heb ik hier nog mijn script ergens neergelegd. Oh. Want dit is eigenlijk alleen maar eventjes de inleiding, maar ik ben een hele script nu kwijt. Ik had het op een grote memo gezet. Wacht even, is in een briefje. Bedankt voor het gebruik van deze vergaderruimte. Met liberale groet, Mark Rutten. Nou snap ik het. Ja, ik weet niet of dat hij het gelezen heeft van de week, maar er is een nieuwe coalitie gevormd hier in Brummen. Zeg maar een soort regeerakkoord tussen lokaal belang, CDA, PvdA en nu de VVD ook. Aanvankelijk zou lokaal belang eigenlijk het initiatief nemen, maar daar waren wat interne problemen. En nu hebben ze natuurlijk de VVD gevraagd om het initiatief te nemen. En ja, en Mark Rutte, zoals we weten, heeft natuurlijk heel veel ervaring met het sluiten van regeerakkoorden. Dus ze hebben hier waarschijnlijk ook het verdrag van Brummen gesloten dan gisteravond. Maar ja, nou ben ik natuurlijk wel mijn memo kwijt. Weet je wat? Ja, Mark Rutte is een persoonlijke vriend van me. Dus ik kan hem natuurlijk wel eventjes bellen. Klein momentje hoor, anders ja, ben ik mijn tekst kwijt aan. Ah Mark, ja. Ja, goedenavond. Nee, ik sta hier in Brummen. Brummen? Ja, in Gelderland. Je weet niet waar het ligt. Dag mensen. Ja. Zeg, jij bent hier gisteravond geweest. Heb je geen herinneringen? Oh. maar ik vind hier toch echt een boekje. Verbeter uw geheugen in 30 dagen. Even kijken. Dit boek biedt een doelmatig programma. Luisteren en onthouden. Onthouden van feiten en details. En ik vind hier nog een memory spelletje. Oh, nu weet je het weer. Ja. Ja? Je bent met Erik Kwiebes hier geweest. Ja, Erik Kwiebes. Wat zeg je? Erik Kwiebes. Oh. Sorry, ik heb de spatie verkeerd gezet. Ja, ik zie het. Maar nou ben je dus hier geweest, maar er lag dus een memo op de tafel. En weet je nu waar die memo is? Niet. Ook geen herinnering aan. Nee, het ligt hier nergens. Denk even goed na. Misschien onder de tapijt geveegd. Hier, ja. Ja, haha, kijk. Ja. Ik heb de memo gevonden, Mark. Nee, ik zal je verder niet langer ophouden. Je hebt dadelijk een kamerdebat. Ja, ik snap het. Ja, een heftig kamerdebat. Nou, als ik je één advies mag geven, Mark. Ik zou die kamerleden maar eens goed de waarheid zeggen. Ja. Mark, tot ziens, hè? Ja, ik heb nu mijn tekst. Dag, Mark. Sorry, joh, ja, het duurde eventjes. Ik moest even mijn tekst hebben, natuurlijk. Maar ja, dan zit ik wel met het rommeltje hier. Ja, u heeft natuurlijk zojuist gezien dat ik als burgemeester mocht ik hier het Pinksterfestival openen. En ik doe dat dan altijd met Amstketen. En dat is natuurlijk wel een hele belangrijke taak die je als burgemeester dan mag vervullen. En de meeste mensen, ja, die hebben zich ook al een klein beetje een voorstellingsvermogen van een burgemeester. Dat is natuurlijk heel deftig en heel chic. Ja, meneer, dat is echt heel deftig en heel chic. U heeft dat goed in de gaten. En dan heb ik natuurlijk ook een Amstketen om. Dit is de Amstketen van Brummen. U weet, Brummen is heel erg zuinig. Dus als ik denk dat dit massief is, aan de achterkant is het gewoon... Maar desalniettemin, ik draag er natuurlijk wel met heel veel plezier en toewijding. Maar mijn beroep als burgemeester is zelfs zo chic en zo deftig dat het niet gewoon een beroep heet, maar het is een ambt. Dat heeft u wel eens van gehoord, hè? Een burgemeestersambt is het. En ik heb dus ook geen ketting, maar ik heb een keten. Maar goed, deftig of niet, chic of niet, ik ben natuurlijk ook gewoon een mens, net als u. En 's morgens gaat bij mij ook gewoon 's morgens de wekker. En dan sta ik op. En dan doe ik de ramen open en kijk van, zou de zon vandaag dan wel schijnen?
net zoals u. En dan loop ik naar beneden en dan smeer ik gewoon net als u ook mijn boterhammetje. En daarna dan ga ik mijn tanden poetsen. En dan ga ik me voorbereiden eigenlijk, eventjes een klein beetje bezinnen op die belangrijke taak die mij wacht op die dag. Wat gaat me allemaal die dag brengen? Nou, natuurlijk moet een burgemeester hele belangrijke besluiten nemen. Soms mag je ook naar jubilea dingen openen. Soms ook wat trieste aangelegenheden, een begrafenis of een brand of een ongeluk. En het hele leven eigenlijk van een burgemeester, dat is eigenlijk doordrenkt met een lach en met een traan. En daarnaast heeft de burgemeester ook nog een taak op het gebied van de handhaving. Je moet natuurlijk wel zorgen dat hier in Brummen alles een beetje netjes verloopt. En als er dan eens iemand is die zich niet zo goed aan de regels houdt, nou goed, dan spreek ik hem daar natuurlijk op aan. En een heel enkele keer, dan tref je toch ook eens iemand die zegt van nou burgemeester, daar heb ik gewoon scheid aan die regeltjes. Je bent wat mij betreft de pot op. Maar dan is het dus echt een kwestie van je rug recht houden. Dat is dus echt een kwestie. Maar goed, ik had het dus over mijn ochtendritueel. En dat begint eigenlijk altijd met een ontmoeting. Eigenlijk een ontmoeting met mezelf, zo 's morgens. Want dan kijk ik, als ik dan in de badkamer sta en ik sta voor de spiegel en ik ga me scheren en zo, dan neem ik toch even een moment van rust en dan gaat het als volgt. Spiegelbeeld, vertel eens even, kan ik er nog wel mee door? Zijn mijn burgers wel tevreden? Sta ik er nog aardig voor? Elke dag weer in de weer voor het juweel van Gelderland. Zit soms mee en zit soms tegen, maar dat ligt voor de hand. Een burgemeester is van alle markten thuis. Dat wil zeggen, als het goed is. En zo niet, is hij niet kluis. Enerzijds een echte leider, zo viriel en onvervaard. En daarnaast een burgervader, wijs en vriendelijk en heel bedaard. Spiegelbeeld, mag ik nog even, ik hoop dat ik je niet verveel. Soms is het leven één groot circus, dagen speel. Ook ik mijn deel. Soms mag ik een acrobaat zijn, zoekend naar een evenwicht. Heel behoedzaam balanceren, meestal in het volle licht. Soms mag ik een magistraat zijn, met de scepter in de hand. Soms Pierre-O in Pipo Wagen, trekken door het Brummens land. En er zijn dus inderdaad ook momenten dat ik als burgemeester ook gewoon kwetsbaar ben. Want u kunt zich voorstellen, ik had het zojuist over het ochtendritueel. Ja, en dan neem ik dus dat advies van iemand in het kader van de handhaving die dat toen tegen me gezegd heeft van burgemeester, je kunt de pot op. Nou, dat heb ik dus morgens ook, dan volg ik dat advies. En dan is dat toch een heel ongemakkelijk moment. Want dan zit je daar en dan overdenk je alles zo'n beetje. Ik heb al gezegd, van, je houdt natuurlijk wel je rug recht. Maar dan ben je toch wel helemaal overgeleverd aan de werking van dat slot op de deur. Want je bent natuurlijk zo kwetsbaar, zo onbeholpen zit je daar. En stel nu dat dat slot het begeeft. Maar gelukkig, tot op heden is dat nog steeds niet gebeurd. Maar het toont wel aan dat je natuurlijk ook gevoelens van kwetsbaarheid hebt. En dat je dus ook als burgemeester soms wel eens iets minder deftig bent dan zoals u altijd veronderstelt. Maar een burgemeester die is niet alleen maar een burgemeester. Ik ben ook een vader, ik ben een echtgenoot. Dus er zijn ook heel veel andere zaken die bij mij in het leven een rol spelen. Ik betaal zelfs belastingen, dat moet ik zelfs ook nog. En ik ben ook gewoon een onderdaan en ik ga ook naar de supermarkt en ik moet ook het gras maaien wat ik vanmiddag nog heb gedaan. Net als u, allerlei taken die u ook gewoon in het dagelijks leven doet. U bent van alles. U kunt van alles en dat wordt voor mij eigenlijk ook wel een beetje verwacht. En dat verbeeldt eigenlijk mijn artiestennaam of Pierre O.
ik doe nu eenmalig, of nee, ik doe nu eventjes mijn angstketen op, want nu ga ik over naar Pierrot. Ah. Wat kijk. De burgemeester moet bijvoorbeeld ook nooit arrogant zijn of zo. Hè? Ja, hallo? Ah, Peter. Peter echt te vies. Dag Peter. Ja. Hey, ja, ik had het net over arrogantie en toen belde jij. Nee, dat gaat niet over jou. Ik bedoel alleen maar eventjes dat een burgemeester moet ook in het dagelijks leven natuurlijk gewoon mens blijven. En vooral natuurlijk niet arrogant zijn. Nee, maar leuk dat je belt. Wat zeg je? Je moet je schoenen uittrekken. Bij de rechtbank. Ja, dat is ook toevallig. Ik moet ze net aantrekken. Je moet naar... Oh, naar Willem H. Ja, bij de rechtszaak. Ja. En je wilt dan nu theater maken. Ja, dat doe ik hier ook. Ja, en je vraagt aan mij of dat er wel verstandig is. Maar Peter, ik zou zeggen van, je moet gewoon jezelf blijven. Dat doe ik ook. Dat is ook het advies voor een burgemeester. Gewoon jezelf blijven. Wanneer je theater maakt, eigenwijs en arrogant doet, dan ben je jezelf. Oh ja, dat kan. Of ik mijn invloed kan aanwenden bij de rechtbank, of dat jij je schoenen niet hoeft uit te trekken. Nee, Peter, ik doe niet aan vriendjespolitiek. Nee, dat moet je zelf oplossen. Nee, ik adviseer je gewoon je schoenen uit te doen en daarnaast te gaan lopen. Dat doe je altijd al. Waarom bel je dan? Opgang. Ja, dames en heren. De moraal van het verhaal is eigenlijk dat je als burgemeester natuurlijk ook gewoon een mens bent. Heel veel gewone taken ook in het dagelijks leven hebt. En tijdens je werk heb je natuurlijk momenten van een lach en een traan. Maar je moet vooral jezelf iedere ochtend, zoals ik zojuist deed, recht in de ogen kunnen kijken. Wars van vriendjespolitiek of andere onoorbare praktijken. En zeker niet naast je schoenen gaan lopen. De Pierrot die staat eigenlijk voor de overeenkomst tussen iedereen. De lach, die hoort bij de traan. En de traan, die hoort bij de lach. Maar als er één emotie is die bij mij met brummen verbonden is, dan is het wel trots. Trots op u, maar vooral ook trots op alle vrijwilligers die hier het Pinksterfestival hebben georganiseerd. 4 dagen vermaak op het Pinksterfestijn. 4 dagen vermaak voor groot en voor klein. Voor ieder wat wils, want dat is de deal die mensen verbindt met een brummendse ziel. Sluit je aan en doe mee, val niet buiten de boot, want muziek en theater is als dagelijks brood. Sla de handen in één voor het brummends geluk, er valt niet aan te tornen, het kan niet meer stuk. Dames en heren, als Pierrot, welbekende Pierrot, met een lach en met een traan, en Pierrot heeft altijd dit hoedje op, maar als burgemeester neem ik voor u en voor Brummen mijn petje af. De herinnering blijft aan die clown met zijn lach, hij heeft alles. Hoe was het? Vertel! Het was echt heel erg leuk. Hoe vond jij het? Heel leuk. Hoe was het? Wat vond u? Fantastisch, dankjewel.